Het is dinsdag 3 februari en we zitten in het Stadhuis in Heerlen voor de tweede uitgave van de vastelovensraadsvergadering. En wat gaat gebeuren deze avond? De prinsen uit Heerlen, de gemeente Heerlen en de presidenten, de oppers, die gaan het college aan de boom en die gaan ze bestoken met vragen. Ik vermoed dat ze veel subsidie willen en zo'n dingen. Het is best wel spannend en we gaan het metmaken. Het is een avond in het Stadhuis van Heerlen. Prins Rob van de Bokkerie is van groot genei. Hooglustig heet Rob. Het is vanavond de bedoeling dat er het gemeentebestuur een beetje in de kleier gaat. Maar ja, de best van groot genei, daar is al de Groene Ster. En daar is al Edelweiss, daar is al prinses Kiki. Wat wil ze nu nog meer? Nou, ik heb begrepen dat onze opperbok het voorbereid had. Dus, maar dat zal zeker ook wel maken met subsidie natuurlijk voor evenementen. En tot de carnaval kan blijven bestaan natuurlijk. Ja. Dat is natuurlijk wel belangrijk. Ja, maar mensen veel van die vastelovens kijken wie die van Reinders has, dan blijft dat helemaal bestaan. Ik ken dat niet kapot. Nee, dat klopt. Voor mij kan het inderdaad sowieso dit jaar niet kapot. In de familie, want ik heb inderdaad ook nog mijn peterkind is bloemenmeisje op hele baan. En een andere neefje is jeugdprins bij de Vlaamrijders in Welte. Dus kind voor de familie Reinders sowieso niet op dit jaar. Hey, heel veel plezier nog. En, ja. Genee, alaaf. Alaaf. Joy Blijdestein, vorige week nog had de Sterren van de Hemel gezongen in Landgraaf bij het LVK. Ik neem aan dat hij naartoe is gekomen vanwege het stoplichtenbeleid van de gemeente Heerlen. Ja, er worden toch de afgelopen weken inderdaad klachten dat het te veel op route zou staan. Dus ja, we moeten er toch met Frits. Ja. Wat gaan ze eraan doen? Ik ga dadelijk met in de raadsvergadering en dan gaan we proberen om te kijken of die stoplichten nu richting de Vasteloven. Dus je hebt mee op groen kunnen komen. En dan ga je af en toe? Ja, want dat geeft. Maar in ieder geval zo weinig mogelijk op rood. Ja, lijkt me een goede zaak. Ik stond hingerde. Top, alaaf. Alaaf. Prins Kret van Welte Bensroa. Alaaf. Goed om de te zien. Vorig jaar is hij een vuurganger. Daar had een enorm betoog gehoord over het gemeenschapshuis, het patronaat Welte. Dat is duidelijk aan een upgrade toe. En die van Feijen hadden toch nog net gans voor elkaar. Geest u deze avond nog eens aan trekken? Of? Ja, ik ga het even kort aanhalen. Maar ik ga er niet diep op deurig. Dat hebben ze vorig jaar goed gedaan. En dit jaar gaat minder. Dat hoeft niet ieder jaar terug te komen. Oké, maar ja, dat wil zwaar geven dat het gemeenschapshuis werd opgeknapt. Helemaal mee eens. En het is ook echt nodig. Maar dat hoeft niet ieder jaar zo de groots op gedrukt te worden. Het wordt eigenlijk wel even aangehaald. Maar het gaat helemaal goed komen. Hey, toch nog even over jouw uitroeping. Het is wel een sterk staaltje dat ze ding eigen mam nog niet verteld had. Hè? Ja, mijn mam en mijn pap. Ja, het wordt niet lastig. Wanneer het leuk is het prachtig om gewoon geheim te houden. Bij ons gaat het ganse jaar vaak over de carnaval. En dat mensen dan gewoon kunnen zitten en denken van ja, toen zouden ze moeten weten wat ik weet. Dat zou geweldig zijn. Dus ik heb genoten het afgelopen jaar. Sinds juni, heerlijk. Tot 2 januari, onvergetelijke reacties ook gekregen van de mam en de pap. Alle respect dat ze zo goed de moeders weten te worden. Dus ik zou zeggen, het is een avond geef hem van katoen en vertel het ze maar eens wat op staat. Ik ga mijn best doen dadelijk. Alaaf. Alaaf. Prins Robert van de Soeplummelen, dan had ik het over de hele baan natuurlijk. Robert, wat gaat hier het over gaan zo meteen? Ja, natuurlijk over de vasteloven op de hele baan wordt gewoon al elk jaar lastiger werd om gewoon alles bijeen te houden. Vooral geen kroegen meer op de hele baan. Dus we zijn er samen aan het pakken met een hoop verenigingen om de vasteloven gewoon in stand te houden zeg maar, op de hele baan. Maar ja goed, geen wirtschaft. Dat is natuurlijk niet alleen een probleem op de hele baan. Dat is wel meer, ook op dorpen en zo. Ja. Maar we gaan wel de komen bron nog. Hè? Ja, dat is ook het enige wat we inderdaad nog gaan in principe. En door houden we eigenlijk de ganse vastelovend. En met alle verenigingen samen willen we dat in stand houden. Ja, en daar moet natuurlijk wel geld van subsidie tegenover staan.
Anders kunnen ze dat niet meer te werkstelligen natuurlijk. Ja. Dus er moet geld bij zijn toen. Er moet geld bij. Ja, willen voor de carnaval op de hele baan in stand houden, ja, daar moet er wel geld bij, joh. En 111 euro zal net genoeg zijn. Nee, druk er maar gaat bij, inderdaad. En met zichzelf, wie zit ze erin in de wedstrijd? Bevelden tegen alle nu. En geeft ze over een paar weken gas geven met die 3 dollar. Dat sowieso. We zijn nu al volle gas natuurlijk in het seizoen. En ik kijk natuurlijk vol spanning naar die 3 dollar. En dat is toch wel echt het hoogtepunt van de vastelavond. Maar nu is het ook gewoon genieten van alles wat op de gaaf komt. En echt alles gewoon volop metpakken en genieten. Ook de hele baan had dit jaar een staatsprins. Het zou er wel Robert de eerste Alaaf was. Alaaf. Stadsprins Quentin van de Wingbulen, hij neven mij. Ja, toch wel een echte grote prins, hè. Quentin, de carnavalsraadsvergadering. Wat gaan de Wingbulen hier allemaal vertellen? Er gaat heel wat gebeuren. We gaan misschien nog even over de shoot hebben. We gaan er in ieder geval een mooie avond van maken. Maar laat ik vooral verrassen, want ik kon niet alles verklappen. Maar er wordt een hele leuke avond. Nou ja, voor dit uitzenden, dat is het al lang geweest. Verhuren natuurlijk acceptabel geschraven, maar er zijn ergere straffen denkbaar. Maar dat maakt me ook net een ganz klein beetje vertellen. Ik ga afgesproken met de Wingbulen, dat bleef een verrassing. Dus we gaan het metmaken. Nou ja, dan moet er het maar in de gezet hebben gelezen. Levi de eerste stadsprins van gebroken. Ook gebroken naar het stadhuis om zijn punt te maken. Hè. Hebben we grote punten gebroken. Nou ja, het grootste punt is natuurlijk dat we met z'n allen moeten stimuleren om de carnaval te blijven vieren. En dat zijn natuurlijk immer op de agenda. Ja, nou ja, goed. Ben ik wel eens de optocht van gebroken terugkijk, is er een gebroken, maar over er toch een zorg over te maken. Ja, dat gaat geweldig. Dat wordt ieder jaar heel goed bezocht. De best nu natuurlijk al een paar weken aan het regeren. Hoopt het kasteel. Gaat het allemaal goed? Alles gaat goed. Ik heb tot nu toe echt een hele mooie tijd. Het is van tevoren, kan ze zich wel een beetje bedenken wie het gaat zijn. Maar als het bezig is, dan ben ze iedere keer bij elk evenement best weer versteld hoe dat zich uitpakt. En de plekken waar ze overal komt, zoals hier vandaag op het stadhuis, dat is natuurlijk super uitzonderlijk om mee te maken. Levi de eerste, hoor hem in de gaten, gebroken. Alaaf. Roel Wever, onze burgemeester, die heeft vanavond de zware taak om dit stelletje ongeregeld een beetje in het gareel te houden. Dat wordt een uitdaging, Roel. Ja, dit is niet makkelijk. Ik heb voor hete vuren gestaan, maar dit is wel de heetste, ben ik bang. Ja, echt. Nee, dit wordt natuurlijk gewoon hartstikke leuk. Het gaat om de spas en dat gaan we maken vanavond. En er zal vast een serieuze ondertoon in zitten, zo vlak voor de verkiezingen, dat er nog wel wat te wensen is, denk ik zo. Ja. Je verwacht, hoeveel subsidieaanvragen verwacht je? Nou ja, er mogen 7 spreken, dus ik verwacht 7 aanvragen. Nou ja, ik heb er van verschillende gehoord dat je met 111 euro er niet vanaf komt. Nou, dat is niet jammer voor ze. De bodem van de schatkist is ook nog ergens, hè. Nou ja, ik denk om 1 uur of 10 dan zal het wel afgelopen zijn en dan mag je naar huis. Wat zul je bek af zijn straks? Ja, dat denk ik ook. Maar ja, dan stappen we morgen toch weer vrolijk de auto in en gaan we naar Den Haag. Gaan we gewoon weer lekker verder. Burgemeester, Roel de eerste. Alaaf. Armand de eerste van de Eekheuren van Ekenerveld. Hij gaat eigenlijk over 2 weken. Ekenerveld en Bekkerveld, wat daar woont. Armand, gaat het nog al in, jong? Het gaat heerlijk. Wat een fantastisch vierske is dat. Ja, absoluut. Ja. Hey, wat had Ekenerveld allemaal te wensen? Oh, dat moesten dadelijk eigenlijk loesteren. We hebben eigenlijk maar heel weinig te wensen. Dat is gewoon, het gaat levers zien voor elkaar. En eigenlijk is dat heel weinig, maar ontzettend belangrijk. Dus dadelijk in mijn speech zal dat heel nadrukkelijk naar voren komen. En ik hoop dat iedereen zich daar een beetje aan gaat houden. Ja. Vooral ook na de verkiezingen dadelijk. Hè. Ja. Even
even een kleine, ja, dat is serieus genoeg, in ieder geval stoelzet, maar nog even het serieus eraan toevoegen. De verdiensting Boterham als in een delicate functie, directeur van Toon Hermans, hoe is gewoon voor dat nog terughuren? Nee, dat kon voor vanavond niet terughuren, tenminste niet letterlijk. Maar wel eigenlijk tussen de regels door, want ook daar gaat het vooral om neven elkaar staan, om het samen doen, shower aan shower staan en vooral oer hebben voor elkaar. Dus het zit er toch een beetje verkapt, zit het er toch in. Wat dunkt u? Aan morgen eerste. Ik horen. Alaaf. Rennen het van hele tijd. Jong, denken aan mij, denken aan mij, denken aan mij. Jong, denken aan mij, denken aan mij, denken aan mij. Ook als het gaat om subsidie aan verenigingen, om net even dat stukje extra te doen, zien we dat de gemeente probeert een steentje bij te dragen. Wat niet zozeer gezag kan worden van de hulp bij het beperken van de regeldruk. Bijvoorbeeld de optochtverzekeringen, waardoor de kosten nog steeds de pan uitrezen. En om de woorden van Kerkgroot Tropical te spreken, dat kan ik niet betalen. En laten we eerlijk zijn, als de burgemeester had jarenlang op heel eigen gewoond, dan hij er op zijn minst dialect kunnen leren spreken. En hij is wel kritisch op Marco Peters. Maar ja, ik zal het maar eens even vertalen. Je praat nog steeds niet wie wij. Limburgse taal als hoofdvak op de scholen. Want welk kind kan nog plat en niet met een harde G? Iedere 11e van de maand, een vrije dag, gewoon omdat het kan. Gebruik weer zelfstandig, want vroeger wordt toch alles beter? Dat heb ik alleen van horen zeggen. Minimaal 11 cafés rondom de markt en het Gebrokerplein, want ze zijn nu op één hand te tellen. En zelfs als ze veel gratis bier ophebs, lukt ik dat met één vinger. Vanuit iedere kerktour komt vastelavondsmuziek om 11 op 11. Dan werden die de mensen onnegens gebruikt. En we willen de vastelavond weer groot en groots maken, maar wel in ons eigen dorp. Laten we er samen voor zorgen dat de vastelavond weer in de eigen stadsdelen en weken gevierd werden. Niet alleen de focus op het centrum, maar ook op die andere schoonplekken in al die stadsdelen. Make gebruik we great again. Ja, dat zou dat blonde en oranje uitgeslagen clown aan de andere kant van de oceaan zeggen. Maar laten we het gewoon op het drukke plat doen. Maak gebruik weer groot. Maak vastelavond weer groot. En maak gebruik weer zoals ze datzelfde zus. Zo, beste raad, beste burgemeester. Ik doe het in het Nederlands, want ik vind het wel belangrijk dat u dit goed meekrijgt. Na al dat mannelijke machtsvertoon, de grote woorden en het zware geschut, is het nu tijd voor de andere kant van Groet-Genij, de vrouwelijke kant. Want terwijl die heren spreken, organiseren wij. Terwijl er wordt vergaderd, en dat kunnen wij trouwens ook heel goed en heel lang, regelen wij. En terwijl er plannen worden gemaakt, zorgen wij dat het gebeurt. Wij zijn dames Schade de Geten. Ik ben prinses Kiki en ik mag dit jaar op Groet-Genij samen met prins Rob van de Bokkeries voorop. Ja, schatje, ga eens even aan de kant. Ik spreek ook even Huilands plat, steenkolen Limburgs. Want Nederlands ken ik ook niet zo goed, want ik kom uit het eenvoudige Parkstad. En ik vind dat ik helemaal gediscrimineerd word. Wij vrouwen. Als je hier kijkt in die hele zaal, hoeveel vrouwen zie je hier? Heel weinig. En ik probeer al jaren prinses te worden bij de bokkenrijers. Ik heb het dit jaar weer geprobeerd bij Robbie Robocot. Maar ook dit jaar weer niet gelukt. Want het is altijd maar mannen, mannen, mannen. Carnaval is een aanvalding onderhevig en werd her en der al anders gevierd. Meerdere traditionele onderdelen, zoals de Spaskapellen, verdwijnen langzaam naar de achtergrond. En de jeugd blijft carnaval angst. Liefst met veel meer decibellen dan vroeger. Helebaan had ook geen kroegen meer. Volgens mij net zo wie je gebroken, nee, maar geen kroegen meer had bijna. En de verenigingen willen de carnaval graag doorgeven. De samenwerken is echt een must. Daarom handveren het vaste Lovenstad voor Helebaan opgericht. Een samenwerkingsverband
waarin meerdere grote verenigingen en organisaties zich hebben samengepakt om in plaats van elkaar af te troeven, er samen mee te zorgen dat de vastelovend op de hele baan gevierd bleef en men niet wegtrekt naar andere plaatsen, zoals wel de Benzerol bijvoorbeeld, en zelfs Boete Heerlen om een geweldig feest te vieren. Met onze onbetwiste lijsttrekker Stadsprins Quinten de Ierse aan het roer, zagen 4 vol overtuiging, vastelovend is voor gekkerinnen en gekkerinnen dit met. Oud of jong, krank of gezonk, geboren, heilig of import, vastelovend vuur gekkerinnen. 4 Ieren de tradities, want ohne het verleden ook geen toekomst. Maar verblieven niet stilstaan. Tradities met een knipoog, dat is bij 4 cent. Want vastelovend leeft alleen, want ze metbewijst met de tijd. En laten we eerlijk zien, vastelovend moet voor gekkerinnen bereikbaar zien en blijven. Daarom blijven 4 ons inzetten voor een gratis vastelovend. Op straat, in de cafés, in de theaters. Niet alleen in het hart van Heerlen, maar overal in al onze wijken. En ja, 4 willen door sleuteloverdracht terug naar worden toezuurd. Hij in het raadhuis. Want de vastelovend huurt ook zichtbaar, vulbaar en trots toes in het belangrijkste gebouw van de stad. 4 willen een veiligere vastelovend in de stad. Meer muziek van lokale artiesten. Meer verbinding met de vastelovendsvierder in de stad. Meer aandacht voor jong talent en de jeugdcarnaval. Een eigen ziekenhuis in onze stad. Een geboortecentrum in Heerlen. De toekomstige stadsprins, die kunnen toch niet allemaal Zittert of Maastricht in het paspoort gaan staan. Het laatste woord is aan onze stoltzoeglustigheid stadsprins Quinten de Eerste. Lieflu, ik wil u bedanken voor deze schöne avond. Vruchtbare vastelovend. Een politieke vruchtbare vastelovendavond. Laten we samen daar een chique vastelovend van maken. Laten we samen vastelovend vieren. Gas erop. Heerlen, alaaf.